20.000 inwoners extra voor Zeeuws-Vlaanderen. Plannen om de polykliniek in Zierikzee te sluiten. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Om de voorzieningen in Zeeuws-Vlaanderen overeind te houden zijn er meer inwoners nodig. Daarom wil de burgemeester van Terneuzen, Erik van Merrijenboer, dat de regio groeit naar 125.000 inwoners. 20.000 meer dan nu. Behalve voor het in stand houden van scholen en winkels zijn de extra inwoners ook nodig om de industrie te helpen vergroenen. Binnen 10 tot 15 jaar, denkt Erik van Merrijenboer, moeten er eigenlijk 20.000 Zeeuws-Vlamingen bij. En dat kan door het gebied zo aantrekkelijk mogelijk te maken. Nu al huurwoningen neerzetten voor jonge gezinnen en nu al vooruit investeren in goed openbaar vervoer. Daar kun je op twee manieren naar kijken. Dat is, zijn de reizigers er nu? Hè? Hebben ze zich allemaal al gemeld? En kunnen we op die basis de business case rondkrijgen? Nee, vanuit zo'n strategie zeg je, we kiezen er gewoon voor om de komende 5 tot 7 jaar dat met elkaar te gaan doen. En dat kunnen we dan aanbieden en dan vertrouwen we erop dat dat ook een positief effect heeft. Dat dit een manier is om in je toekomst te investeren. Van Merrijenboer denkt ook dat zijn regio steeds interessanter wordt, gezien de enorme vergroeningsslag van de industrie. Op naar een betere wereld, kom naar Zeeuws-Vlaanderen. Als we met elkaar duidelijk kunnen maken dat bijvoorbeeld de vergroening van de chemische industrie hier in de kanaalzone, dat belangrijk is voor onze kwaliteit van leven in de 21ste eeuw, dan weet ik dat daar mensen op afkomen. Sterker nog, dat zien wij bijvoorbeeld via ons expertcenter, dat er mensen op afkomen om juist die bijdrage te leveren aan die veranderopgaven die er zijn. Het streven naar 125.000 inwoners is al eerder genoemd in een regiovisie, die onder andere is ondertekend door chemiebedrijf Dow. Het is voor ons heel erg belangrijk dat er een diverse werk- en leefomgeving wordt gecreëerd. Dus dat er meer huizen komen, dat er een leefbare omgeving wordt ontwikkeld. Dat medewerkers de gelegenheid hebben om ook leuke dingen buiten werk te komen doen hier in Terneuzen en in de omgeving. Dus het is belangrijk dat daaraan wordt ontwikkeld en verder wordt gewerkt. En dus praat ook de cultuursector mee. 125.000 zou haalbaar zijn vanwege de ruimte en de voorzieningen. Dat staat toch op een behoorlijk hoog niveau. Dat is niet alleen op cultureel gebied zo, maar dat is ook als je kijkt naar de sportfaciliteiten, de bibliotheek, de bioscoop. Kortom, ja, dat is toch wel heel erg compleet hier op Zeeuws-Vlaanderen. En dat is hetgeen waarop mensen echt wel ook een waarde aan hechten. Van, is Zeeuws-Vlaanderen aantrekkelijk om daar te gaan wonen. Wethouder Paula Schot van de gemeente Schouw-Duiveland legt haar taken voorlopig neer. Aanleiding is de uit de hand gelopen verbouwing van haar monumentale huis in het centrum van Zierikzee. Daarbij zijn meerdere regels overtreden en als gevolg daarvan loopt er een strafrechtelijk onderzoek naar Schot en haar man. Donderdag sprak de gemeenteraad over de kwestie en die wil dat er een integriteitsonderzoek gedaan wordt naar de SGP-wethouder. De camera op het viaduct en de geblindeerde touringcar met politiemensen die controleren op het illegaal gebruik van een smartphone achter het stuur. Ze waren weer op pad dinsdag in Zeeland. En opnieuw zijn meerdere automobilisten betrapt. Zij kregen een bekeuring. En dan hebben ze nog geluk, want in België kom je er niet alleen met een boete vanaf. Daar zetten ze zwaardere maatregelen in. Als je in België met je telefoon achter het stuur zit en je wordt betrapt door de politie, dan kun je je rijbewijs kwijtraken, ook als Nederlander. Dat kan dan voor tenminste 8 tot 15 dagen het geval zijn. Veel Zeeuwen weten dat niet. Nee, niet van op de hoogte. Nee, wist ik niet. Nee. Dat geldt ook voor Nederlanders. Oh, ja, als wij daar, ja, ik kom nooit in België. Ja, weinig in België. Dus. En ik heb dat niet meegenomen. Nee, wist ik niet. Maar hoe komt het nou dat het in België wel kan dat je rijbewijs kan worden afgepakt vanwege dat gebruik van die telefoon achter het stuur en in Nederland niet? In België valt het rijden terwijl je je telefoon vasthoudt, valt onder het strafrecht. Terwijl in Nederland valt dat onder de wet Mulder. En die wet regelt de lichtere verkeersovertredingen. En dat is de reden waarom dat in België wel kan en in Nederland niet. Een witte Scania die nou koud achter de bus zit. Rechterhand waarneming Milou. Nou kan ik me voorstellen dat er wel omstandigheden zijn in Nederland dat je rijbewijs wel wordt ingenomen. Wanneer is dat? Als het gebruik van de mobiele telefoon concreet aanleiding heeft gegeven tot gevaarlijk rijgedrag. Dan valt het gevaarlijke rijgedrag namelijk wel onder het strafrecht en ook kan op basis daarvan het rijbewijs worden ingenomen. En dat is bijvoorbeeld het geval als er een ongeval is veroorzaakt.
Het rijbewijs wordt niet altijd direct afgepakt in België. Het kan ook zijn dat je een boete krijgt van €174. In Nederland is die boete een stuk hoger. De boete bedraagt op dit moment €380. Maar vanaf 1 maart wordt de boete verhoogd naar een geldboete van €420. Een verhogen van de boete, is dat de manier om de mensen duidelijk te maken dat het echt niet kan dat je je mobiel vasthoudt tijdens het rijden? Nou, het verhogen van de boete of een hoge geldboete aan zich geeft een signaal af dat het verkeersgevaarlijk gedrag is. Rechterhand waarneming Milou. Best hoog, maar dat moet je wel opletten, niet doen. Het is heel simpel. Zodra boetes omhoog gaan, gaat het toch wel aantikken. Dus dan let je zeker op of je op je telefoon zit of niet. Wellicht. Ja, de pakkans die is klein dus. We weten dat het verhogen van de pakkans dat uiteindelijk het meeste effect heeft op het verkeersgedrag. Dus we vinden ook dat we moeten handhaven erop. Dat doen we op verschillende manieren. We hebben nu de monocam en de touringcars, zoals ook in Zeeland gebruikt gaan worden. En aan het eind van het jaar worden er ook 50 focusflitsers ingezet. Succes, eigen waarneming. En deze focusflitsers die kunnen op verschillende locaties worden ingezet. Die handhaven automatisch op het moment dat zij constateren dat iemand gebruik maakt van een mobiele telefoon achter het stuur. En dit wordt dan rechtstreeks naar het CIB doorgezet. En hierdoor kan op een effectieve en efficiënte manier de handhavingsdruk en dus ook de pakkans worden verhoogd. In Nederland kun je dus alleen maar een boete krijgen die jaarlijks oploopt voor het vasthouden van je mobiel in het verkeer. Maar in België is er dus kans dat je rijbewijs wordt afgepakt. Het kan kanker veroorzaken aan de baarmoederhals en de geslachtsdelen bij zowel vrouwen als mannen, het HPV-virus. Belangrijk dus volgens de GGD om daartegen ingeënt te zijn. In Zeeland is daar flink minder gebruik van gemaakt dan in de rest van het land. Toch is opvallend genoeg de GGD erg tevreden. Wij zijn absoluut tevreden over het verloop van de vaccinatiecampagne. En daarbij zijn we vooral ook tevreden over hoe wij dat als GGD hebben aangepakt. Tegelijkertijd, als je gaat kijken naar de opkomstcijfers, landelijk zo'n 24%, hier in Zeeland zo'n 15%, dan is het hier toch wel een stuk lager. Hoe komt dat, denkt u? We weten niet exact waarom die opkomstgraad in Zeeland wat lager is dan in de rest van Nederland. Dat kan er mogelijk mee te maken hebben dat we een hoop thuiswonende studenten hebben die in een ander deel van het land studeren en daar mogelijk de vaccinatie hebben gehaald. Ook zou het er mee te maken kunnen hebben dat geloofsovertuiging daarin een rol speelt. Had u van tevoren doelen gesteld van dat percentage willen we behalen? We hadden voor de vaccinaties geen specifiek doel gesteld. Vooral omdat we het echt belangrijk vinden dat de Zeeuwen zelf een keuze hebben over de vaccinatie die ze nemen. Dus vooral vonden we het belangrijk om als doel voor onszelf te stellen dat we zoveel mogelijk momenten en locaties konden aanbieden voor de Zeeuwen die de vaccinatie wel willen hebben. Maar is het dan niet jammer dat er zoveel jongeren en jongvolwassenen niet gehaald hebben? Dat is zeker jammer, ja, omdat we zoveel mogelijk Zeeuwen willen beschermen. Maar tegelijkertijd vind ik het vooral heel erg belangrijk dat iedereen zijn eigen keuze daarin kan maken. En wij hebben er als GGD alles aan gedaan om deze vaccinatie aan te bieden. Om kwetsbare inwoners van de gemeente Vlissingen te beschermen tegen het wanbeleid van de gemeente, moet de gemeenteraad in actie komen. Dat vindt vakbond FNV, die woensdagavond tijdens een speciale bijeenkomst schrijnende verhalen hoorde over allerlei misstanden in Vlissingen. Van beloftes die niet worden nagekomen tot dreigen met uithuisplaatsen van kinderen en van het mislopen van allerlei financiële voordelen, omdat een uitkering met een tientje omhoog is gegaan, tot het kwijtraken van allerlei e-mails, brieven en zelfs hele dossiers. De verhalen uit de zaal waren emotioneel, schrijnend. Het is geen incident. Er is iets structureel mis in Vlissingen rond het hele sociale domein. Er is beperkt geld, dat snappen wij allemaal prima. Maar uiteindelijk is het wel ook binnen de gemeente een kwestie van politieke keuzes of je voor deze groep wil gaan staan of niet. De bal is gaan rollen door het verhaal van Jennifer Hogendoorn uit Vlissingen. Zij vertelde in het televisieprogramma Kassa over de jarenlange vergeefse zoektocht naar ondersteuning in het huishouden, waarop de gemeente met het voorstel kwam om dan maar haar kind uit huis te plaatsen. Haar verhaal heeft veel losgemaakt en zelf hoopt ze dat er nu eindelijk iets gaat veranderen. Dit geeft een sprankje hoop. Dat hier nu mensen naar ons toe komen en ons willen gaan helpen. Ja, dat geeft eindelijk een sprankje hoop na zoveel jaar. Waar hoop je dan op? Ik wil een fatsoenlijk PGB krijgen voor ons gezin. Waarbij wij gewoon de ondersteuning krijgen waar je recht op hebt. En een kind uit huis halen. Op welke manier dat dan ook is. Of dat nou pleegzorg is of dat nou kinderopvang is. Je ontneemt mensen niet het recht om ouder te zijn.
Mede dankzij het verhaal van Jennifer liepen de emoties gisteravond hoog op. Ook bij vakbond FNV. Ik merk hoe langer ik op dit dossier zit binnen de FNV, hoe schrijnender de voorbeelden worden. Maar dit is wat mij betreft echt, en sorry voor het woord, maar de bloody limit. Als je ervoor kiest om iemand met een chronische beperking het kind te ontnemen, dan hebben we het niet alleen over onfatsoenlijk beleid. Ik vind dat een schending van rechten, maar bij alle alarmbellen zouden af moeten gaan. Bij iedereen, ook in Den Haag, als gemeente deze keuzes maken. Kan het nog goed komen met Vlissingen? Het kan zeker goed komen met Vlissingen. Maar dan moet nu de politiek ervoor gaan staan. Dan moet de hele gemeenteraad unaniem zeggen tot hier en niet verder. En de FNV kwam ook met een huiswerkopdracht voor de aanwezige gemeenteraadsleden. Kom met moties om de levens van deze mensen te verbeteren. En gebruik het enquêterecht. Daarmee kan de gemeenteraad afdwingen dat het dagelijks gemeentebestuur onderzoek gaat doen naar wat er precies misgaat hier in Vlissingen. En als een wethouder dan zegt van ja, het is sober maar adequaat. Het is niet adequaat en het is niet sober, het is armoedig. Dat zijn andere dingen. De gemeenteraad kan via het enquêterecht het college ter verantwoording roepen. Maar of die oproep van de FNV ook daadwerkelijk effect heeft, dat merken we pas op de eerstvolgende raadsvergadering. Dat is op 14 maart, over 2 weken dus. Ziekenhuis ADRZ denkt erover na om de polykliniek in Zierikzee te sluiten. Het pand is verouderd en bovendien heeft het ziekenhuis moeite om de roosters rond te krijgen. De gemeente Schouwen-Duiveland is niet blij met de plannen en heeft een brief op poten naar het ziekenhuis gestuurd. Inwoners denken er wisselend over. Het zou rampzalig zijn als je naar Goes moet. Het is voor mij even ver rijden, maar de voorkeur is naar hier. Je kunt voor de deur parkeren. En de behandeling lijkt wel of veel meer rust uitstraalt. Het is toegankelijker. Het is heel praktisch omdat ik hier de hele dag weg kan voor bijvoorbeeld bloedprikken. En niet in de huisartsenpost waar ik normaal kom. Anderzijds snap ik wel dat clustering ook voordelen heeft. Mensen hoeven minder te reizen, maar je moet wel kunnen reizen. Dus mensen van Schouwen-Duiveland moeten wel vervoer hebben. Beetje onbegrijpelijk dat alles hier wegtrekt. Het pand staat er. Ik denk dat er ook heel veel behoefte aan is. We hebben een toch redelijk vergrijsde bevolking die niet meer zo mobiel is. We hebben ook nog een keer slechte busverbindingen. Dus ja, dat wordt wel heel lastig voor een hele grote groep mensen om zorg te krijgen. Het ADRZ heeft gezegd in gesprek te gaan met de gemeente. En ook willen ze met andere partijen kijken naar mogelijkheden om de zorg toch te behouden op Schouwen-Duiveland. Wil de industrie in Zeeland overeind blijven, dan moet de provincie zich er veel meer mee bemoeien. Anders is de kans groot dat bedrijven vertrekken. Daarvoor waarschuwt denktank TIJ. Deskundigen uit die denktank hebben wel een idee hoe het beter kan. Samenwerking tussen bedrijven. Dat zou de oplossing zijn. Het idee lijkt simpel. De 3 grote industriële bedrijven, Dow, Yara en Zeeland Refinery, gaan samenwerken. Daarvoor is een nieuwe fabriek nodig die van plastic afval grondstoffen maakt. Olie en gas. Die gaan naar Zeeland Refinery. En Zeeland Refinery maakt daarvan ook weer grondstoffen. Waterstof, nafta en gas voor Yara en Dow. De afvalstoffen worden vervolgens opnieuw gebruikt door een van de 3 bedrijven. De industrie moet verduurzamen en eigenlijk moet je kijken welke industrie willen we in 2040 of in 2050 hebben. En daar moet je nu al beslissingen voor nemen. En het moet klimaatneutraal. En daar moet je nu plannen voor maken. En wij denken dat wanneer die bedrijven samen gaan werken, dat dat tot een beter resultaat leidt dan wanneer bedrijven dat individueel doen. Denktank TIJ bestaat uit mensen met een verleden in de industriesector, de provincie, de techniek en de milieubeweging. Roel Adriaanses is oud-voorzitter van werkgeversorganisatie VNO-NCW en werkte jarenlang bij Dow. Hij heeft het plan technisch uitgewerkt. De wereld is aan het veranderen en de industrie zoals die nu gaat in Zeeland, die heeft het moeilijk. Dat zeggen wij niet, dat zeggen ze zelf ook. En er zijn al een paar ontslagrondes geweest hier en daar. Dat is niet voor niks, dat is niet omdat het hier zo geweldig gaat. Dus als je iets wil bereiken, dan moet je nu gaan een stap vooruit nemen. Afwachten tot de bedrijven het zelf doen is volgens de mensen van TIJ niet verstandig. Het zijn multinationals, dus ze hebben een hoofdkantoor ergens buiten Europa vaak zelfs.
Ja, die moeten binnen hun eigen bedrijf ook concurreren. De Zeeuwse vestiging is niet noodzakelijkerwijs de eerste plaats waarin geïnvesteerd gaan worden. Dus zij moeten het verhaal ook goed kunnen uitleggen op het hoofdkantoor. Dat is de reden waarom de provincie de regie moet pakken, vindt hij. We moeten wel zorgen dat de omstandigheden geschapen worden, de voorwaarden geschapen worden, zodat die industrie inderdaad de goede kant op ontwikkelt. En dat we 2035, 2040 hier een schone industrie hebben staan. Het aantal Zeeuwen dat te maken kreeg met criminaliteit is tussen 2021 en 2023 gestegen met bijna 27%. Daarvoor daalde dit cijfer jarenlang. Meer mensen zijn dus slachtoffer geweest van geweld, diefstal, inbraak of vernielingen de afgelopen 2 jaar. Dat gebeurde vooral in de grotere steden en weinig op het platteland. En ondanks die stijging worden in Zeeland nog altijd de minste misdrijven gemeld van alle provincies in Nederland. En dit was Zeeland de Week. U bent weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.